You ready to do this again? All right. You're born ready. They need to turn your mic on. Her mic is not ready. Is it ready now? Yeah, it's ready. Way to go, Mike. Yes, good job, Mike. Good afternoon. Goedemiddag. You filled your bellies. U heeft uw magen gevuld. Are you ready for dessert? Bent u klaar voor het toetje? Meet me in Matthew chapter 24, verse 9. Ontmoet mij in Mattheüs 24, vers 9. We're going to make an attempt to cover as much of this chapter as we can. En we gaan een poging doen om zoveel mogelijk van dit hoofdstuk te behandelen als het maar mogelijk is. We will not finish, but that is on purpose. We krijgen het niet af, maar dat is met opzet. I know that we couldn't do justice no matter how long we spend. Ik weet dat we er geen recht aan kunnen doen. En het maakt niet uit hoe lang we er dan over zouden So doen. we want to give space for the future, Dus we willen ook ruimte overlaten voor de toekomst. lest we just have a history lesson. Anders hebben we alleen maar een geschiedenisles. So we want to see our hope for tomorrow. Dus we willen graag onze hoop voor morgen zien. Before we are finished, hopefully we've given you something to hope towards. En hopelijk als we eindigen hebben we iets gegeven om naartoe te hopen. Matthew chapter 24, verse 9. Mattheüs 24, vers 9. Then they will deliver you up to tribulation and kill you, and will be hated. You will be hated by all nations for my name's sake. Let's read there. Dan zullen zij u overleveren aan verdrukking en zij zullen u doden. En gij zult door alle volken gehaat worden om mijn naams wil. Let's take this through verse 13 from verse 10. Laten we vanaf vers 10 doorlezen naar vers 13. And then many will be offended, will betray one another, will hate one another. And then many false prophets will rise up and deceive many. And because lawlessness will abound, the love of many will grow cold, and he who endures to the end shall be saved. En dan zullen velen ten val komen. Ze zullen elkander overleveren en elkander haten. En vele valse profeten zullen opstaan en velen zullen zij verleiden. En omdat de wetsverachting toeneemt, zal de liefde van de meesten verkillen. Maar wie volhardt tot het einde, die zal behouden worden. Jesus tells his disciples that they will face tribulation. Jezus vertelt zijn discipelen dat zij verdrukking zullen meemaken. Some of them will be martyred. Sommigen van hen zullen martelaar zijn. And that many will be offended because of their message. En dat velen wegens hun boodschap afgewezen zullen worden. We know from both the New Testament and history We weten zowel uit het Nieuwe Testament als uit de that geschiedenis all of these things happened to the disciples. dat al deze dingen zijn gebeurd aan de discipelen. Jesus also said En Jezus zei ook there would be betrayal and hatred and false prophets, dat er verraad zou zijn en aangaande het volk en valse profeten. and that the love of many would grow cold. En dat de liefde van velen zou verkillen. These events happened through the New Testament Deze dingen gebeurden door het Nieuwe Testament into heen. the book of Revelation, Dus recht in het boek van Openbaringen. where the church at Ephesus is warned Waar de kerk van Efeze is gewaarschuwd that she's already lost her first love. dat ze hun eerste liefde al zijn kwijtgeraakt. The lawlessness will abound, the love will grow cold. De wetteloosheid zal toenemen, de liefde zal verkillen. But he who endures to the end will be saved. Maar hij die zal volhouden tot het einde zal gered worden. Which sounds a lot like Peter from Acts 2. Dat klinkt heel erg als Petrus uit Handelingen 2. Whosoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Dat wie de naam van de Heer aanroept, gered zal That's a worden. verse we used in the first session. En dat is een vers dat we in de eerste sessie gebruikt We said hebben. is often used as a salvation verse. En dat wordt vaak gebruikt als een vers voor redding, voor And it should bekering. be, because if you call on the name of the Lord, En dat moet het ook zijn, want als je de naam van de Heer aanroept, you shall be saved. dan word je gered. But in Peter's context, Maar in de context van Petrus it was with the sun darkening and the moon turning to blood. was het de zon die verduisterde en de maan die tot bloed werd. In other words, it was a last days context. Dus eigenlijk was dat een context van de laatste dagen. Peter is simply repeating what he heard Jesus say. Eigenlijk herhaalt Petrus gewoon wat hij Jezus heeft horen zeggen. That if you endure to the end, you shall be saved. Dat als je volhoudt tot het einde, dat je gered zult worden. So Jesus speaks of salvation from what was to come. Dus Jezus spreekt van redding van dat wat zou gaan komen. Peter spoke of salvation from what was to come. En Petrus sprak van redding van wat stond te gebeuren. Verse 14. En in vers 14... And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. En dit evangelie van het koninkrijk zal in de gehele wereld gepredikt worden tot een getuigenis voor alle volken. En dan zal het einde gekomen zijn.
The 14th verse has been a driving force behind evangelism. Eigenlijk is het 14e vers een drijvende kracht altijd geweest achter evangelisatie. The idea that we need to preach the gospel to the world. Het idee dat we het evangelie moeten verkondigen aan de wereld. And I've even heard people say, En ik heb mensen zelfs horen zeggen, the only reason it hasn't all ended de enige reden dat het nog niet allemaal ten einde is is gekomen, because the church has yet to preach the gospel everywhere. omdat de kerk nog het evangelie overal moet gaan verkondigen. Colossians chapter 1, verse 23. Colossense 1, vers 23. Colossians 1:23, Paul says, if indeed you continue in the faith, grounded and steadfast, and are not moved away from the hope of the gospel which you heard, which was preached to every creature under heaven, of which I, Paul, became a minister. Indien gij slechts welgegrond en standvastig blijft in het geloof en u niet laat afbrengen van de hoop van het evangelie dat gij gehoord hebt en dat verkondigd is in de ganse schepping onder de hemel en waarvan ik, Paulus, een dienaar geworden ben. Paul believed the gospel had been preached to the whole world. Paulus geloofde dat het evangelie gepredikt was aan de hele wereld. Or at least the whole world as he knew it. In ieder geval de hele wereld zoals hij die kende. Or at least the whole world as it extended to the Roman Empire. Of in ieder geval de wereld zoals hij zich uitstrekte in het Romeinse Rijk. You can also find this in Colossians chapter 1, verses 5 and 6. Dit kun je ook in Colossense vinden, hoofdstuk 1, vers 5 en 6. Romans chapter 1, verse 8. Romeinen 1, vers 8. Romans chapter 10, verse 18. Romeinen 10, vers 18. Romans chapter 16, verses 25 and 26. Romeinen 16, vers 25 en 26. That's at least 4 moments in Paul's writing alone Dat zijn alleen al 4 plekken waar het staat in de geschriften van Paulus. in which he believed he had taken the gospel to the world. Waarin hij zegt dat hij gelooft dat hij het evangelie over de hele wereld gebracht heeft. I do not believe that God is waiting on us to present the gospel Ik geloof niet dat God aan het wachten is tot wij het evangelie gepresenteerd in hebben, order for a prophetic domino to fall. zodat een profetische dominosteen kan omvallen. The early church was driven with evangelism De eerste kerk was gedreven door evangelisatie. because they believed there was something to be saved from, Omdat zij geloofden dat er iets was waarvan zij gered moesten worden. and they're constantly warning their audience to flee from that. En ze waarschuwen hun publiek continu om daarvan te vluchten. But Jesus prophesied of evangelism a different way, Maar Jezus profeteerde over evangelisatie op een andere manier. where he talks about our effort on the other side of Matthew 24. Want hij heeft het over evangelisatie aan de andere kant van Mattheüs 24. In the parable of the wedding feast, En dat is de gelijkenis van het bruiloftsfeest. from Matthew chapter 22, Van Mattheüs 22. I want to read verses 1 to 10. Ik wil de versen 1 tot 10 lezen. And Jesus answered and spoke to them again by parables and said, the kingdom of heaven is like a certain king who arranged a marriage for his son. And he sent out his servants to call those who were invited to the wedding, and they were not willing to come. Again, he sent out other servants, saying, Tell those who are invited, see, I have prepared my dinner. My oxen and fatted cattle are killed, and all things are ready. Come to the wedding. But they made light of it and went their ways, one to his own farm, another to his business. And the rest seized his servants, treated them spitefully, and killed them. But when the king heard about it, he was furious, and he sent out his armies, destroyed those murderers, and burned up their city. And then he said to his servants, the wedding is ready, but those who were invited were not worthy. Therefore go into the highways, and as many as you find, invite to the wedding. So those servants went out into the highways and gathered together all whom they found, both bad and good. And the wedding hall was filled with guests. En Jezus antwoordde en sprak wederom in gelijkenissen tot hen en zeide: Het koninkrijk der hemelen is gelijk aan een koning die voor zijn zoon een bruiloft aanrichtte. En hij zond zijn slaven uit om de ter bruiloft genodigden te roepen. Doch zij wilden niet komen. Wederom zond hij andere slaven uit met de boodschap: Zeg tot de genodigden: Zie, ik heb mijn maaltijd bereid. Mijn ossen en gemeste beesten zijn geslacht en alles is gereed. Komt tot de bruiloft. Maar zij sloegen er geen acht op en gingen heen. De een naar zijn akker, de ander naar zijn zaken. De overigen grepen zijn slaven, ze mishandelden en doodden hen.
En de koning werd toornig en hij zond zijn legers uit en verdelgde die moordenaars en stak hun stad in brand. Toen zei hij tot zijn slaven: de bruiloft is wel gereed, maar de genodigden waren het niet waard. Ga daarom naar de kruispunten der wegen en nodigt allen die ge aantreft tot de bruiloft. En de slaven gingen naar de wegen en verzamelden allen die ze aantroffen, zowel de slechten als de goeden. En de bruiloftszaal werd vol met hen die aanlagen. What a story. Wat een verhaal. Jesus tells of the kingdom of heaven being like a wedding. Jezus praat over het koninkrijk der hemelen als een bruiloft. A wedding for the king's son. Een bruiloft voor de zoon van de koning. You won't have to work hard to figure out who the son might be. Je hoeft niet heel hard te werken om te gaan begrijpen wie die zoon zou kunnen zijn. He's going to throw a dinner. Hij gaat een diner organiseren. And he invites everyone that he knows to come to the dinner. En hij nodigt iedereen die hij kent uit om te komen eten. Have you ever heard of the book of Revelation's marriage supper of the Lamb? Heb je ooit gehoord in het boek van Openbaringen dat het bruiloftseten van het lam? Revelation's marriage supper of the Lamb is a repeat En eigenlijk is dat in Openbaringen een herhaling of the Matthew 20 parable of the wedding feast. van deze vergelijking in Matthäus 22 van het bruiloftsfeest. And in the Matthew 20 parable, those invited won't come. En die in Matthäus genoemd wordt, die bruiloft, daar willen de gasten niet komen. Jerusalem, O Jerusalem, how often Jeruzalem, o Jeruzalem, hoe would I have vaak gathered you into myself, wilde ik u verzamelen tot mijzelf. but you did not let me. Maar je wilde me dat niet laten doen. And so they go out and invite more. Dus ze gaan erop uit en nodigen meer uit. And they kill those servants and those messengers. En die bedienden en die slaven doden ze. You shall go into the land. Gij zult het land ingaan. And there shall be tribulations and martyrdom. En er zal verdrukking zijn. En je zult tot martelaar And worden. offense and persecution. En er zal vervolging zijn en verdrukking. And so after they've killed the servants, the master of the house Dus nadat ze de bedienden gedood hebben, zegt de meester van het huis: says, go to the highways and the hedges ga naar de wegen en de kruispunten. and invite everybody else to come. En nodig iedereen maar uit om te komen. He destroys the city and the place of those who destroyed his servants. En hij vernietigt de stad en de plaats waar de mensen woonden die de slaven gedood hebben. But only then does he begin to fill his wedding feast. En dan pas begint hij zijn bruiloftsfeest te vullen. And he fills it with everyone originally uninvited. En hij vult het met iedereen die oorspronkelijk niet uitgenodigd And he was. fills it in verse 10 En in vers 10 vult hij het with both the bad and the good. met zowel de goeden als de slechten. So after the destruction of their city, Dus nadat die stad verwoest is, he really begins to evangelize. begint hij echt te evangeliseren. After one place falls, Nadat één plaats gevallen is, another place is filled. wordt een andere plaats gevuld. The kingdom of heaven is what we are invited into, Het koninkrijk der hemelen is waar wij toe worden or also uitgenodigd. known as the marriage supper of the Lamb. En staat ook bekend als het bruiloftsmaal van het lam. Filled not with those who were originally in the city. Niet gevuld met mensen die oorspronkelijk in de stad waren. Filled not with those who were invited to be gathered to him, Niet gevuld met degenen die tot hem verzameld zouden moeten worden. but instead with the good and with the bad. Maar in plaats daarvan met de goeden en de slechten. Which one are you? Welke van die ben jij? The good or the bad? Ben je de goede of de slechterik? It's a trick question. Dit is een strikvraag. He doesn't invite the good or the bad. He invites the good and the bad. Hij nodigt niet de goede of de slechte You uit, are maar de the goede good and the en de bad. slechte. Dus je bent de goede en de slechte. Sometimes you're the good. Soms ben je de goede. Sometimes you're the bad. En soms ben je de slechterik. Welcome to the feast. Welkom bij het feest. The church is not comprised of anything but the good and the bad. De kerk is samengesteld uit goede en slechten. But Jesus' evangelism is on the other side of a destruction. Maar Jezus' evangelisatie is aan de andere kant van de vernietiging. So we are not evangelizing before a destruction. Dus wij zijn niet aan het evangeliseren voordat de vernietiging plaatsvindt. We are evangelizing because of a destruction. Wij zijn aan het evangeliseren doordat er een vernietiging plaatsvond. If that temple has come down, Als die tempel vernietigd is, then a marriage feast is filling a new temple. dan is er nu een bruiloftsmaal bezig om gevuld te worden. Matthew chapter 24. Matthäus hoofdstuk 24. From this point, I think we will try to do one verse at a time. Vanaf dit punt zullen we één vers tegelijkertijd doen.
It's dangerous, I know. Het is gevaarlijk, ik weet het. You already know how slow I'm going to go. En je weet dan al hoe langzaam ik zal gaan. But I think to be fair, we want to give a little bit of attention to each. Maar we willen gewoon evenveel aandacht geven aan elk vers. I want to pause here and encourage you to see a series that I have available. En ik wil je hierbij aanmoedigen om een serie te bekijken die ik beschikbaar heb. Because in so many of the coming verses, Want zoveel van de komende versen, it's going to feel shallow for speed. dat gaat wegens de snelheid gaat het oppervlakkig aanvoelen. I have 13 hours of teaching Ik heb 13 uur onderwijs on Matthew 24. over Matthäus 24. It's all available for free online. Het is allemaal gratis online beschikbaar. It's 40 separate 20-minute teachings. Het zijn 40 stukken onderwijs van 20 minuten elk. You can access this at my YouTube channel, Je kunt dit op mijn YouTube-channel vinden. PWM, PWM. or my website, paulwhiteministries.com. Of mijn website, That's a whiteministries.com. shameless plug. I am only doing that because I want you to get more than I can give you here. Nee, Okay? dit is gewoon een stukje Zo. reclame, maar dat geef ik jullie gewoon omdat jullie meer verdienen dan ik je hier kan geven. Take your time, walk through it. It includes much more than we're able to do here, En het houdt veel meer in dan dat we hier nu kunnen doen. but it contains everything we do here. Maar het Okay? bevat ook alles wat we hier doen. Matthew 24:15. Therefore, when you see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet standing in the holy place, whoever reads, let him understand. Wanneer gij dan de gruwel der verwoesting, waarvan door de profeet Daniel gesproken is, op de heilige plaats ziet staan, wie het leest, geef er acht op. Jesus uses Daniel imagery of an abomination of desolation. Jezus gebruikt het beeld van Daniel wanneer hij het heeft over de gruwel der verwoesting. This is a Hebrew expression En dit is een Hebreeuwse uitdrukking. meaning an abominable or hateful destroyer. En het betekent dat het een afschuwelijke verwoester is. Jesus is citing Daniel chapter 9 verses 26 and 27. En Jezus citeert hier Daniel 9 vers 26 en 27. Daniel chapter 11 verse 31 En Daniel 11 vers 31. and Daniel 12:11. En Daniel 12 vers 11. In Daniel's prophecy, En in de profetie van Daniel Antiochus Epiphanes, king of Syria, kwam Antiochus Epiphanes, de koning van Syrië. enters the temple, Die kwam de tempel binnen. installed a statue of Zeus, En hij zette daar een beeld van Zeus neer. and sacrificed a pig on the brazen altar. En op het altaar offerde hij een varken. This happened in December of 168 BC. En dit gebeurde in december van 168 voor Christus. Daniel prophesied of it hundreds of years in advance En Daniel profeteerde hierover honderden jaren daarvoor. and called it the abomination of desolation. En noemde dat de gruwel der verwoesting. Between AD 66 and AD 70, En tussen 66 en 70 na Christus the Romans attacked Judea and then Jerusalem. hebben de Romeinen Judea en daarna Jeruzalem aangevallen. And they stormed the temple in August of AD 70. En in augustus van het jaar 70 hebben ze de tempel bestormd. The Roman general Titus, En Titus, de Romeinse generaal, who would go on to be the emperor of Rome, die daarna ook de keizer van Rome wordt, entered the most holy place kwam in het heilige der heiligen and brought his troops into the city. en bracht zijn troepen toen de stad binnen. And much like Daniel's prophecy, En net zoals de profetie van Daniel, in which a statue of Zeus was placed in the holy place, waar een beeld van Zeus in het heilige der heiligen geplaatst werd, Titus put the Roman standard in the temple. zette Titus de Romeinse standaard neer in de The tempel. Roman standard was a bronze eagle. En dat was een bronzen adelaar die hij daar neerzette. It might be what Jesus means in Matthew 24:28. Dat zou kunnen zijn wat Jezus bedoelt in Matthäus 24 vers 28. For wherever the carcass is, there the eagles will be gathered together. Want waar het aas is, daar zullen de gieren zich verzamelen. Sommige vertalen adelaren. These events were preceded by armies surrounding Jerusalem. En dit voorafgaand hieraan verzamelden de legers zich rondom Jeruzalem. In Luke 21, verses 20 and 21, In Lucas 21 vers 20 en 21 Jesus warned his disciples, waarschuwde Jezus zijn discipelen. when you see Jerusalem surrounded by armies, Als je Jeruzalem ziet omringd worden door legers, the time is at hand. dan is de tijd daar.
Much of modern prophecy En heel veel van de moderne profetieën, focuses itself on the Middle East. die focussen zichzelf op het Midden-Oosten. And every battle or war involving Israel En elke oorlog, elke strijd waar het in gaat om Israël, piques the attention of the prophecy student. daardoor gaan het aantal profetieën weer omhoog. Because they are watching for armies to surround Jerusalem, Want ze zijn op zoek naar legers die Jeruzalem believing the end omringen. is near. En geloven dat het einde dan nabij zal zijn. And if we cannot see this in our past, Maar als we dit niet in het verleden kunnen we zien, just might do everything we can to put it in our present. dan doen we alles wat mogelijk is om het naar het heden toe te And halen. rather than praying for peace, En in plaats van dat we bidden voor vrede, we might very subtly hope for disaster. dan hopen we eigenlijk dat er een ramp The plaatsvindt. most tragic presentation of the gospel En dat is de meest tragische vertegenwoordiging van het evangelie. is a gospel that celebrates someone else dying. Dat is dat het viert dat iemand anders aan het sterven is. Because by someone else dying, maybe I'm about to be out of here. Want misschien doordat iemand anders sterft, word ik gered. Cannot be the heart of the Father Dat kan het hart van de Vader niet zijn. to require the slaughter of so many of his children, Dat het nodig is om zoveel van zijn kinderen af te slachten. so that the other children can rejoice. Zodat de andere kinderen zich kunnen gaan verheugen. And it looks nothing like the Jesus of the Sermon on the Mount. En dat ziet er helemaal niet uit als de Jezus van de bergreden. And if your Jesus who you have coming back En als jouw Jezus, die jij wilt dat terug gaat komen, does not look like the Jesus that left, er niet uitziet als de Jezus die weggegaan is, then it is not Jesus at all. dan is het helemaal niet Jezus. When this happens, Als dit gebeurt, let those who are in Judea flee to the mountains. laat hen die in Judea zijn naar de bergen vluchten. An interesting moment occurs at the end of verse 15, Aan het eind van vers 15 vindt er iets interessants plaats. where for the first time Matthew interjects. Waar het voor het eerst voorkomt dat Matthäus zich onderbreekt. It's the letters in black inside the parentheses. Er staat tussen haakjes letters in zwarte druk. It's Matthew saying to all of us Het is Matthäus die tegen ons zegt, and to everyone who would ever read, en tegen iedereen die dit ooit zal lezen, let him understand, he says. laat hem begrijpen, zegt hij. Let him understand. Laat hem begrijpen. I am teaching this today to let you understand. En ik leer je dit vandaag om je te laten begrijpen. This is the first and only moment in this chapter Dit is de enige keer in dit hoofdstuk that anyone's talking to you. dat iemand het tegen jou heeft. And he does not say let him be warned. En hij zegt niet, laat hem gewaarschuwd He zijn. says let him understand. Hij zegt, laat hem begrijpen. I'm letting that soak in for a moment. Ik laat het even inzinken. What does he say next? En wat zegt hij daarna? If you see this happening, flee to the mountains of Judea. Als je dit ziet gebeuren, vlucht dan naar de bergen. We have those who are now preparing their second home, We hebben hier die nu een tweede huis aan het voorbereiden zijn. somewhere in the mountains or a bunker, En sommigen die nu een bunker aan het bouwen zijn in de bergen. preparing for the end of the world. En ze bereiden zich voor op het eind der dagen, eind der tijden. Let him understand. Maar laat hem begrijpen. There needs to be a temple standing and an abomination of desolation. Er moet een tempel zijn met een gruwel der verwoesting. You need to be in or near Judea. Je moet dan wel dichtbij of in Judea zijn. You need an army with an eagle standard to surround Jerusalem. Je hebt daarvoor een leger nodig met een standaard waar een adelaar op staat. And then you can go to your second house. En dan mag je naar je tweede huis gaan. Just as Matthew 24:14 Net als in Matthäus 24 vers 14. has driven evagelism, Het evangelisatie heeft voortgebracht. Matthew 24:15 Heeft Matthäus 24 vers 15. has driven politics. Heeft de politiek gedreven. Because if we're waiting on an abomination of desolation to enter a temple, Want als wij wachten op de gruwel der verwoesting die de tempel moet binnengaan, we need a temple. hebben we een tempel nodig. And therefore we will do what is necessary
En daarom zullen we ook doen wat er maar nodig is. to position the world Om de wereld zo te positioneren. for the rebuilding of a temple Voor de herbouw van de tempel. that I hope I made clear in session 1. Dan hoop ik dat ik daar duidelijk over ben geweest in de eerste The only sessie. way God would fill that temple Dat de enige manier waarop God die tempel zou vervullen. is if he was tired of filling your temple. Als hij er moe van is om jouw tempel te vervullen. And that's what's being preached. En dat is wat we prediken. I know because I've preached it. En dat weet ik omdat ik het zelf ook gedaan heb. I've walked down this road of praying for disaster, Ik heb deze weg bewandeld. Voor het bidden voor een ramp. hoping for wars and rumors of wars, En dat ik hoop op oorlogen en rumoeren van oorlogen. believing that someday we get a natural temple rebuilt En gelovend dat we ooit een natuurlijke tempel zouden hebben die herbouwd zou worden. so that the bombs could start to drop. Zodat de bommen zouden kunnen gaan vallen. And my message of evangelism En mijn boodschap van evangelisatie was much like the message I overheard last week. lijkt veel op de boodschap die ik vorige week hoorde. When I overheard an older gentleman say to a young lady, En ik hoorde een oudere man tegen een jonge dame zeggen: have you accepted Jesus Christ as your personal savior? heb je Jezus Christus geaccepteerd als je persoonlijke redder? So my ears perked up. Dus mijn oren gingen overeind staan. That's not common talk on the street in America. Dat is niet waar normaal gesproken in Amerika op straat over gesproken wordt. And she said, no, I don't think so. En ze zegt: nou, dat denk ik niet. I was kind of proud of her because that was a pretty bold answer in my part of the world. En ik dacht, dat is een heel erg vrijmoedig antwoord. At least she was telling the truth. En in elk geval sprak ze de waarheid. And he said, well, you need to. Hij zei: nou, dat moet je wel gaan doen. Because Jesus is a free ticket out of here before they start dropping the bomb. Hij zei: want Jezus is je gratis ticket hier vandaan als ze beginnen met bommen gooien. You are a product of what you were built on. Je bent een product van waarop gebouwd is. You can't help it. It's your foundation. Daar kan je niks aan doen. Het is je fundering. If your foundation is fear, En als jouw fundering angst is, you're a product of fear. dan ben jij een product van angst. My country struggles to this day En mijn land worstelt er nog steeds mee vandaag. with race relations. Met relaties over rassen. Because for a long time we built an economy Want heel lang hebben we onze economie gebouwd on the backs of slavery. over de ruggen van slaven. And while we have had bloody and bloodless revolutions, En terwijl we bloederige en bloedloze revoluties hebben in order gehad, to turn that around, om dat weer om te keren, we still deal with the pain hebben we nog steeds te maken met de pijn of a relationship birthed in subjugation. van een relatie die geboren is in deze afwijzing. Because without an absolute reformation, Van deze onderdrukking. En zonder een reformatie without a change in relationship en een verandering in de relatie from master to slave van een meester tot slaaf into equality, tot gelijkheid, we will still carry the scars of what we were. dan zullen we nog steeds de littekens dragen van wie we waren. So many people have come into the church Zoveel zijn de kerk binnengekomen and their foundation was fear en hun fundering was angst and judgment. en veroordeling. And then they see a loving father. En dan zien ze een liefhebbende vader. And we wonder why people run from grace. En dan vragen we ons nog af waarom mensen wegrennen van They're scared they're genade. being deceived. Maar ze zijn bang dat ze bedrogen Their worden. entire foundation was fear. Want hun hele fundering is angst. Fear is all they know. En angst is alles wat ze kennen. And just because they get set free by the message Maar eigenlijk als ze vrijgezet worden door de boodschap, doesn't mean they don't get rid of the baggage. dan betekent het nog niet dat ze al hun bagage ook kwijt And so zijn. relationships birthed Dus relaties die geboren in worden the concept of fear and pain in het concept van angst en pijn, will birth a next generation zal een volgende generatie that knows voortbrengen nothing but fear and pain. dat niets anders kent dan vrees en And it pijn. is why we have so much work to do in the church. En dat is waarom we zoveel werk te doen hebben in de kerk. And it's why when you tell people God's not angry, En daarom als je mensen vertelt dat God God's niet not mad boos at is, you. hij is niet boos op je. God is not waiting to drop a bomb on you. God wacht er niet op om een bom op je te laten People vallen. actually reject it Dan verwerpen mensen deze boodschap. because they were birthed in that fear. Want ze zijn geboren in angst. And the only thing they know to amen En het enige wat ze weten waar ze amen op moeten is a God zeggen, that looks like that. is een God die eruit ziet zoals dat. And it's why Jesus has become progressively difficult En daarom is het zo moeilijk geworden met Jezus. to actually follow Om hem te volgen. because he doesn't look like that God. Want hij ziet er niet uit zoals die God. Jesus is the Father. Jezus is de Vader.
He reveals to you the love of his Father. En hij openbaart aan jou de liefde van de Vader. And he is explaining to his generation, En hij legt uit aan zijn generatie. all of this stuff is coming down. Dit alles wordt afgebroken. It cannot hold you. Het kan je niet It has houden. nothing for you. En het heeft niks voor je. And I see the cross like a falling tree. En ik zie het kruis als een boom die omvalt. Remember those 30 pieces of silver. Weet je nog die 30 zilverlingen? Remember the cracking of the new covenant. Weet je nog dat het verbond verbroken werd? It's the tree falling. Het is een boom die omvalt. It falls for an entire generation. En hij valt een generatie lang. Remember how Hebrews chapter 8 ends. Weet je nog hoe het einde is van Hebreeën hoofdstuk 8? That which is obsolete is passing away. Dat wat overbodig is, gaat voorbij. What was obsolete and passing away? En wat was ledig gemaakt? That entire system Het hele systeem of performance-based religion. van religie die gebaseerd is op het doen. Your New Testament writers are living beneath that tree. En alles woont onder deze boom. It's falling and chasing them. Die boom valt en jaagt hen And na. they keep saying, this is it. En ze blijven maar zeggen, dit is wat er gebeurt. This is the end of the age. Dit is het eind der tijden. This is the end of the world as we know En it. dit is het einde van de wereld zoals wij die Come kennen. to Jesus, don't go back to the tree. Kom naar Jezus en ga niet terug naar die Don't go back to boom. what's falling down. En ga niet terug naar dat wat aan het omvallen The is. entire epistle to Hebrews Het hele boek van Hebreeën is Jesus is better than Moses. is dat Jezus beter is dan Jesus Mozes. is better than the temple. En Jezus is beter dan de tempel. Jesus is better than sacrifices. En Jezus is beter dan offers. All of those things were anticipating Jesus. Al die dingen waren een voorafschaduwing They were van Jezus. shadows. Het waren schaduwen. He's the substance. Hij is de substantie. And Hebrews works its way to a climax. En Hebreeën werkt naar een climax toe. Now faith is the substance of things hoped for. En die zegt dat geloof is nu de substantie van de dingen waarvoor gehoopt wordt. Because for their entire lives, Want hun hele leven lang the substance was a natural temple. was de substantie een natuurlijke fysieke Actual tempel. lambs. En echte lammeren. The smell of incense. En de geur van wierook. The sound of blood. En het geluid van het And bloed. now Jesus becomes En nu wordt all of Jezus those things. al deze dingen. You have nothing to go back to. Je hebt niets om naar terug te gaan. I wasn't going to tell you any of that. Ik was niet van plan om me ook maar iets hiervan te vertellen vandaag. This is why we will not finish Matthew 24. En daarom, dat is waarom we Mattheüs 24 niet af gaan krijgen. So Matthew chapter 24, Dus Mattheüs hoofdstuk 24, verses 17 and 18. versen 17 en 18. Let him who is on the housetop not go down to take anything out of his house, and let him who is in the field not go back to get his clothes. Wie op het dak is, ga niet naar beneden om zijn huisraad mede te nemen. En wie in het veld is, keren niet terug om zijn kleed mee te nemen. In short, Jesus says to that generation, Dus in het kort zegt Jezus tegen deze generatie. when you hear the army coming, Als je het leger hoort aankomen, don't waste time, get out of town. verspil geen tijd, maar maak dat je de stad uitkomt. You don't have time to pack a bag. Je hebt geen tijd om een tas in te pakken. Just go. Ga gewoon. When Jerusalem falls in August of AD 70, Als Jeruzalem valt in de maand augustus in het jaar 70... the Roman Jewish historian Josephus is de Romeins-Joodse historicus Josephus. reports that prior to the city being closed, En die zegt, voordat de stad gesloten werd, thousands of Christians leave Jerusalem waren er duizenden christenen die Jeruzalem verlieten. and fill the mountains of Judea surrounding Jerusalem. En ze vulden de bergen van Judea die om Jeruzalem heen liggen. Because they remember Jesus telling them Want zij herinnerden zich dat Jezus zei to flee to the mountain. dat ze moesten vluchten naar de bergen. Matthew chapter 24 verse 19. Mattheüs 24 vers 19. But woe to those who are pregnant and to those who are nursing babies in those days. Wee de zwangeren en de zogenden in die dagen. Jesus says, good luck if you're pregnant. En Jezus zegt van nou, veel geluk als je zwanger bent. Good luck if you're nursing. En veel geluk als je Because borstvoeding things are geeft. going to get very difficult. Want dingen gaan heel erg moeilijk worden. This might be why Paul warns the Corinthians. Dit is misschien waarom Paulus de mensen uit Korinthe In waarschuwt. 1 Corinthians 7:29, In 1 Korinthe 7 vers 29. the time is short, don't get married. De tijd is kort, dus trouw niet.
He remembers what Jesus said about bearing children. En hij herinnerde zich wat Jezus zei over het krijgen van kinderen. Can you see how if we don't know our history, Kun je zien dat als we onze geschiedenis niet kennen, we might confine our future to oblivion? dat we onze toekomst kunnen beperken tot onwetendheid. What if we preached 1 Corinthians 7 as if it hasn't happened? Wat als we 1 Korinthe 7 predikten alsof het nog niet gebeurd was? Don't get pregnant, don't have children. Word niet zwanger, krijg geen kinderen. Don't get married. En ga niet trouwen. It is a world destined to end. Dat is een wereld die op punt staat te We'll eindigen. bring about our own demise. We zullen onze eigen ondergang voortbrengen. Context is important. Context is belangrijk. Matthew chapter 24, verse 20. And pray that your flight may be not in the winter or on the Sabbath. Bid dat uw vluchten niet in de winter vallen en niet op een sabbat. You are to pray it's not in the winter. Je bidt dat het niet in de winter zal zijn. For obvious reasons, because it's harder to travel in the winter. Voor hele duidelijke redenen, want het is veel moeilijker om te reizen in de winter. Particularly in a world that travels on foot. En bijzonder voor een wereld waarin ze te voet And reizen. it gets very cold in Judea in the winter. En het wordt in Judea in de winter erg koud. He also says, pray that it's not on the Sabbath. En hij zegt, bid ook dat het niet op een sabbat zal zijn. Many years ago, I had a man come to me. En jaren geleden kwam er een man naar mij toe. He said, Pastor, are you sure that we shouldn't be honoring the Sabbath the way the Jews do? Hij zei, pastor, weet je wel zeker dat we niet de sabbat zouden moeten eren zoals de Joden dat He doen? said, I know that we teach that Jesus is our rest. En ik weet wel dat we leren dat Jezus onze rust is. And I know that we are freed from the law. En ik weet dat we bevrijd zijn van de wet. But Jesus said, pray that this doesn't happen on the Sabbath. Maar Jezus zei, bid dat dit niet gebeurt op een sabbat. Which tells me that the Sabbath is still that important. En hij zei, dit zegt mij dat de sabbat nog steeds heel belangrijk is. Because we're not supposed to go anywhere on the Sabbath. Want we zouden nergens heen moeten gaan op een And sabbat. so if the world starts to end on a Sabbath, Dus als de wereld eindigt op een sabbat, we're all going to die. dan gaan we allemaal dood. Once again, how Opnieuw. important is this for this to be in your past? Hoe belangrijk is het dat je weet dat dit in het verleden ligt? Because in Jerusalem, they locked the gates on the Sabbath. Want in Jeruzalem sloten ze de poorten op sabbat. You did not go in or out on the Sabbath. Op de sabbat kon je er niet in of uitgaan. They know this. Zij weten dit. Jesus knows this. En Jezus weet So dit. Jesus says, pray you're not in Jerusalem on the Sabbath. En dus Jezus zegt, bid maar dat je niet in Jeruzalem bent Because als these het guys are sabbat going to is. lock the doors. Want ze zullen de deuren dicht doen. That makes a lot more sense to me. Dat klopt toch veel beter? Verse 21, we'll read on through 25. For then there will be great tribulation, such as has not been since the beginning of the world until this time, no, nor ever shall be. And unless those days were shortened, no flesh would be saved, but for the elect's sake, those days will be shortened. Then if anyone says to you, look, here is the Christ, or there, do not believe it. For false Christs and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the elect. See, I have told you beforehand. Want er zal dan een grote verdrukking zijn zoals er niet geweest is vanaf het begin der wereld tot nu toe en ook nooit meer wezen zal. En indien die dagen niet ingekort werden, zou geen vlees behouden worden. Doch ter wille van de uitverkorenen zullen die dagen worden ingekort. Indien dan iemand tot u zegt, zie, hier is de Christus, of hier, gelooft het niet. Want er zullen valse Christussen en valse profeten opstaan en ze zullen grote tekenen en wonderen doen, zodat zij, waar het mogelijk, ook de uitverkorenen zouden verleiden. Zie, ik heb het u voorzegd. It is not possible for there to be a tribulation worse. Het is niet mogelijk dat er een grotere verdrukking is. Such as has not been since the beginning of the world. Zoals er niet geweest is vanaf het begin der tijden. Until this time, no, nor ever shall be. Dus vanaf tot nu toe en ook nooit meer zal zijn. Because there has never been Want er is nooit eerder zoiets geweest. this level of finality Deze mate van eindigheid. to an entire religious way of life that stretched back over a millennium. Voor een wereld van religie die verder gaat dan een millennium. This prophecy is not merely about the numbers of people that die.
En deze profetie gaat niet eens zozeer over het aantal mensen dat gestorven but is, about the absolute destruction of a way of life maar over de absolute vernietiging van een manier van leven. that never will exist again in the same manner. Die nooit meer zal bestaan op een soortgelijke manier. That's what makes it the greatest tribulation the world had ever seen. En dat is wat het de grootste verdrukking maakt die de wereld ooit gezien heeft. And in sheer numbers alone, En alleen al in gewoon de aantallen. Josephus tells us that over 1 million people die in the siege of Jerusalem. En Josephus vertelt ons dat er meer dan 1 miljoen mensen gestorven is in de stad Jeruzalem. Crucified on crosses outside of the city. En dat ze buiten de stad gekruisigd zijn. The Romans strip every tree. En de Romeinen hebben elke boom kaal gehaald. They use all of them as a mode of execution. En allemaal gebruikt om mensen te executeren. So much so that there was a generation without trees in the land of Judea. En in het land Judea is er een generatie lang zelfs zijn er geen bomen meer They had geweest. so stripped the land. Zo hadden ze het hele land kaal gemaakt. I'm sorry, sometimes I'm looking to what I want to say and what I don't. Soms kijk ik even naar wat ik wel en niet wil zeggen. There's so much. Er is zoveel. If anyone says, look, here's Christ, there's Christ, don't believe it. En als iemand zegt, hier is Christus of daar is Christus, geloof het niet. How many of you know of doubting Thomas? Wie van jullie kennen Darling Thomas? Unless I see the nail prints in his hands. Oh, Thomas. Het twijfelende Thomas. Sorry, I thought it was a name of somebody. Doubting Thomas. It is a name of Ja, somebody. het is. Twijfelende Thomas, die zei, tenzij ik de wonden zie, I will not believe that it's him. zal ik niet geloven dat hij het is. Thomas missed Jesus' first resurrection appearance to the disciples En Thomas miste de eerste verschijning van and Jezus. refused to believe until he touched the nail scars. En hij weigerde te geloven totdat hij de littekens kon I aanraken. think we've been too hard on Thomas. En ik denk dat we Thomas te slecht behandeld hebben. Thomas took Jesus serious. Want Thomas nam Jezus serieus. Thomas comes into the room and they say Jesus was here. En Thomas komt de ruimte binnen en zegt, Jezus was hier. And Thomas says, we were warned about this kind of talk. En toen zegt Thomas van ja, hier zijn we voor gewaarschuwd. Hè? Jesus wasn't here. Jezus was hier helemaal niet. And so Jesus makes a revelation to Thomas. Dus Jezus geeft Thomas een openbaring. And put your fingers into the nail scars. En zet je vingers maar in de littekens. Touch the spear-pierced side. En kijk maar waar de speren mijn zij doorboord hebben. And Thomas has the first revelation in the New Testament. En Thomas heeft de eerste openbaring in het Nieuwe Testament. That Jesus is God. Dat Jezus God is. My Lord and my God. Mijn Heer en mijn God. Because he had a revelation of a crucified, resurrected Christ. Want hij had een openbaring van een gekruisigde, opgestaande Christus. And he refused to believe in a Christ En hij weigerde om te geloven in een Christus that wasn't resurrected. die niet opgestaan was. You'll hear them say, I'm here, I'm there, don't believe. Je zult ze horen zeggen, ik ben hier, ik ben daar, maar geloof het niet. Matthew chapter 24, verse 26. Therefore, if they say to you, look, he's in the desert, don't go out. Look, he's in the inner room, do not believe it. For as the lightning comes from the east and flashes to the west, so also will be the coming of the Son of Man be. For wherever the carcass is where the eagles are gathered together. Indien men dan tot u zegt, zie hij is in de woestijn, gaat er niet heen. Zie hij is in de binnenkamer, gelooft het niet. Want gelijk de bliksem komt van het oosten en het licht van het westen, zo zal de komst van de Zoon des Mensen zijn. Waar het aas is, daar zullen de gieren zich verzamelen. Coming on the clouds of heaven. Komende op de wolken van de hemel. Another reference from the book of Daniel. Dat is weer een referentie naar het boek Daniel. In Daniel chapter 7 verse 13. Daniel 7 vers 13. There is one called the Son of Man. Daar is iemand die de Zoon des Mensen genoemd wordt. Who rides on the clouds. Die rijdt op de wolken. And stands in front of the Ancient of Days. En voor de oudste der dagen staat. And receives a kingdom that has no end. En een koninkrijk ontvangt dat geen einde kent. That's the first time in the Bible that it's called the Son of Man. Dat is de eerste keer dat in de Bijbel de Zoon des Mensen genoemd wordt. Jesus comes along in the Gospels and calls himself the Son of Man. En Jezus in de evangelie noemt zichzelf de Zoon des For his Mensen. Hebrew audience, En voor zijn Hebreeuwse publiek, Son of Man meant one person. dan betekende de Zoon des Mensen één The persoon. person that rides on the clouds De persoon die rijdt op de wolken
and stands in front of the Ancient of Days En die staat voor de oudste der and dagen. receives a kingdom. En het koninkrijk ontvangt. The statement ride on the clouds En de verklaring rijdt op de wolken. was not meant to be taken as Jesus riding on a real cloud. Is niet bedoeld dat we letterlijk Jezus zien rijden op een wolk. Because it was already in the text. Want het staat al in de tekst. He's not making up a new statement. Hij maakt geen nieuwe verklaring op. He's using previous material. Hij gebruikt materiaal dat er al was. They understood that the one who receives the kingdom Ze begrepen dat hij die het koninkrijk ontvangt, rides the cloud to the Ancient of Days to receive it. op de wolken naar de oudste der dagen rijdt om het te ontvangen. Riding the cloud is Hebrew language En op de wolken rijden is Hebreeuwse taal for an appearance of God. voor een verschijning van God. God appears to Moses in a cloud. God verschijnt aan Mozes in een wolk. Did you think God was standing on puffy clouds? Dacht je dat God op fluffy wolken stond? Or that it was the Hebrew way of saying, here's God? Of dat het de Hebreeuwse manier was om te zeggen, hier is God. Because only God could ride on a cloud. Want alleen God kan op wolken rijden. Thus the illustration. Vandaar de illustratie. If Jesus rides on the cloud, Als Jezus rijdt op de wolken, he's the Son of Man. dan moet hij de zoon des mensen If he's zijn. the Son of Man, Als hij de zoon des he's been mensen given a is, kingdom that will not end. dan wordt hem het koninkrijk gegeven waaraan geen einde komt. If you believe you're in the kingdom, Als jij gelooft dat je in het then you koninkrijk must have a bent, king. dan heb jij een koning nodig. And your king is the Son of Man. En jouw koning is de zoon des mensen. And he's not king if he hasn't rode on a cloud. En hij is geen koning als hij niet op een wolk heeft So if you're gereden. still waiting on him to ride on a cloud, Dus als jij er nog steeds op wacht dat hij op een he wolk hasn't gaat received his rijden, kingdom. dan heeft hij zijn koninkrijk nog niet ontvangen. You're not in the kingdom. Dan ben je ook nog niet in het koninkrijk. Stop saying you're in the kingdom. Zeg dan, stop met zeggen dat je in het koninkrijk bent. Jesus said the kingdom's in your midst En Jezus zei, de koninkrijk is in uw midden. and invited you in. En ik heb je naar binnen uitgenodigd. So either you're wrong Dus of jij hebt het fout, or Jesus is. of Jezus heeft het fout. That's not true. Dat is niet waar. It might be a combination of I don't know what I'm talking about Het kan ook een combinatie zijn van ik heb geen idee waar ik het over and I heb. don't understand everything Jesus said, En ik snap niet alles wat Jezus zegt. but I'm sure Jesus is not wrong. Maar ik weet zeker dat Jezus het bij het goede eind heeft. In fact, Jesus says to Caiaphas In feite zegt Jezus tegen Caiaphas in Matthew chapter 26 verse 64, in Mattheüs 26 vers 64. it is as you said. Het is zoals u gezegd heeft. Nevertheless, I say to you, Toch zeg ik tegen u. hereafter you will see the Son of Man Hierna zult u de zoon des mensen zien. sitting at the right hand of power Die zit aan de rechterhand van de macht. and coming on the clouds of heaven. En hij komt op de wolken des hemels. He said that to Caiaphas Dat zei hij tegen Caiaphas. on his way to the cross. Op weg naar het kruis. Hey Caiaphas, Zei, hey Caiaphas, from this moment on, vanaf dit moment you're going to see me riding on a cloud, kun je mij gaan zien terwijl ik rijd op een wolk. coming in the power of heaven. En dan dat de kracht van het koninkrijk komt. And the high priest tore his robe in half Maar de hoge priester scheurde zijn mantel in and tweeën. screamed blasphemy. En hij zei, dit is spotterij. Why did he scream blasphemy? Waarom zei hij godslastering? Because Jesus just made himself Omdat Jezus zojuist zichzelf the head of the kingdom of God het hoofd maakte van het koninkrijk van God. from Daniel 7, Vanuit Daniel 7, riding on a cloud, rijdend op de wolk. receiving a kingdom that has no end. Terwijl hij een koninkrijk ontvangt dat geen einde And heeft. Caiaphas just admitted, En Caiaphas gaf het toe. we have no king but Caesar. We hebben geen koning, maar alleen Caesar. Jesus is inviting Caiaphas, Eigenlijk nodigt Jezus Caiaphas uit. accept the one who rides on the cloud. Accepteer degene die op de wolken rijdt. Matthew chapter 24. Mattheüs hoofdstuk 24. See how when we just get into the good stuff Zie je dat als we het goede in a spul verse, hebben? it's time to, you got to read another verse. In de vers, je moet gewoon op een volgende vers lezen. I'm sorry, I Gaat don't maar know door. what to tell you. Matthew chapter 24, verse. Let me comment on 27. Laat me eventjes een toelichting geven op vers 27. The lightning comes from the east and flashes to the west. De bliksem komt van het oosten en licht tot het westen. How many of you ever heard that when Jesus comes back, he'll come from the east? Wie van jullie hebben gehoord als Jezus komt dat hij in het oosten terugkomt? A few people nodding their head. I did. Ik heb het wel gehoord. Sommige mensen knikken. It's always interesting that no matter where you were
he comes back from the east. Het is heel interessant dat het maakt niet uit waar je bent, dat hij altijd vanuit het oosten komt. No matter what part of the planet you were standing on. I just wanted to see if you had heard that here. Ik ben heel benieuwd of je dat hier gehoord hebt. Het maakt niet uit waar je bent op aarde. Hij komt altijd vanuit het oosten. I'm from the U.S. If he's coming from the east, I mean, where does he start? Ik kom uit Amerika. Als hij uit het oosten komt, waar begint dat? So I figured when I got to the Netherlands, you guys see him in the west. Dus voor jullie zou hij dan eigenlijk in het westen moeten komen. Because he's always coming to you. Want hij komt altijd naar jou. Lightning flashes quickly. En een bliksemflits is snel. Jesus' warning is that when this comes down, En Jezus zegt, als dit gaat gebeuren, it comes down like lightning. dan zal het echt als een bliksem zijn. It happens in a flash. Het gebeurt in een flits. I'm warning you Ik waarschuw in je advance. van tevoren. Matthew chapter 24, verse 29. Vers 29. Immediately after the tribulation of those days, the sun will be darkened and the moon will not give its light and the stars will fall from heaven and the powers of the heavens will be shaken. Terstond na de verdrukking der dagen zal de zon verduisterd worden en de maan zal haar glans niet geven en de sterren zullen van de hemel vallen en de machten der hemelen zullen wankelen. This sounds a lot like Peter in Acts chapter 2, doesn't it? Dit klinkt heel erg als Petrus in Handelingen hoofdstuk 2, of niet? Peter is sitting in this audience in Matthew 24. En Petrus zit in dit publiek in Handelingen 2. Between Matthew 24 and Acts 2, Peter spends some time with Joel. En in de tijd tussen Mattheüs 24 en Handelingen 2 spendeert Petrus wat tijd met Joel. In these last days. In die laatste dagen. And when the Holy Spirit is poured out, Peter knows when these last days are. En als de Heilige Geest uitgestort wordt, weet Petrus wanneer die laatste dagen zullen zijn. Verse 30, the sign of the Son of Man will appear in heaven, and then all the tribes of the earth will mourn. And they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. I'll read 31. And he will send his angels with a great sound of a trumpet, and they will gather together his elect from the four winds from one end of the heaven to the other. Vers 30. En dan zal het teken van de Zoon des Mensen verschijnen aan de hemel. En dan zullen alle stammen der aarde zich op de borst slaan. En zij zullen de Zoon des Mensen zien komen op de wolken des hemels met grote macht en heerlijkheid. A trumpet blast brings about the gathering. Oh, en vers 31. No, 31. Read sorry, ja. 31, yeah. En hij zal zijn engelen uitzenden met luid bazuingeschal. En ze zullen zijn uitverkorenen verzamelen uit de vier windstreken. Van het ene uiterste der hemelen tot het andere. A trumpet blast brings about the gathering. Een bazuingeschal zorgt ervoor dat ze verzameld It worden. brings his elect from the four winds. En de uitverkorenen zullen vanuit de vier windstreken The four komen. winds are all directions. En dat zijn echt alle richtingen, de vier An windstreken. all-encompassing gather of God's people. En ze zullen allemaal bij elkaar gehaald worden, het volk van God. Don't see this as a rapture. Zie dit niet als een opname. See it as a spiritual gathering of God's people. Zie het als een geestelijk samenkomen van de mensen van God. We know this because Jesus has used this language We before. weten dat omdat Jezus deze taal eerder gebruikt In heeft. Matthew 23:37. In Mattheüs 23, 37. I wanted to gather you together as a hen gathers her chicks. Ik wilde jullie bijeen verzamelen zoals een hen haar kuikentjes But you would verzamelt. not let me. Maar je wilde me dat niet laten doen. In Matthew 24:36. In Mattheüs 24, 36 Jesus tells us no man knows the day or the hour. zegt Jezus, niemand zal de dag of het uur weten. And then in verse 41, En dan in vers 40 en he 41. talks about two men working, one left, one taken. En dan heeft hij het over twee mannen die aan het werk zijn. En de een die blijft achter en de ander wordt meegenomen. Two women working, one left, one taken. Twee vrouwen zijn aan het werk. En de een blijft en de ander wordt meegenomen. They are not gathered, they are taken. Ze worden niet verzameld, ze worden genomen, weggenomen. Because he contrasts gathering together Want hij maakt het contrast tussen verzamelen with taking out. met opgenomen worden. The call of God is not to take you out, De roep van God is niet om jou ergens uit te but halen, to gather you into the heart of God. maar om jou te verzamelen in het hart van God. It's why Jesus walks through the darkness with you. Dat is waarom Jezus door de duisternis heen loopt met jou. He does not take you out of the valley of the shadow of death. Hij neemt je niet uit de vallei des doods. He goes into the valley of the shadow Hij of gaat death. in de vallei des doods met jou. He does not lead you into the valley of the shadow of Hij death. leidt je niet in de vallei des doods. But he does not leave you in the valley of the Maar hij shadow of verlaat death. je niet in de vallei des doods. So Christ gathers into himself his church, a process he's still doing. En Jezus verzamelt in zichzelf, dat doet hij nog steeds, zijn kerk. From the four winds of the earth. Vanuit de vier windstreken der aarde. Gathering into himself the body. En hij verzamelt ze in zichzelf, in zijn lichaam.
if this is true, Als dit waar is. and I will admit if. En ik zeg ook als. Not only do I not know it all, I'm not sure I know much. En ik weet het niet allemaal en ik weet ook niet zoveel. But if this is true, Maar als dit waar is, you want to be the one in this story left behind. dan wil jij in dit verhaal degene zijn die achtergelaten wordt. Because Jesus is warning his disciples. Want Jezus waarschuwde zijn discipelen. They're going to come and they are going to take. Ze zullen komen en ze zullen wegnemen. They are going to take whatever they want. Ze zullen wegnemen wat ze willen. And they are going to take away your temple and they're going to take away your life. En ze gaan je tempel wegnemen en ze gaan je leven But I'm wegnemen. warning you so that you can flee. Maar ik waarschuw je zodat je kunt vluchten. So that the tree doesn't fall on you. Zodat de boom niet bovenop jou valt. You would want to have been left Je wilt achtergelaten worden. because it means you are alive. Want dat betekent dat je nog in leven bent. Just never forget, Jesus gathers. Vergeet nooit dat Jezus verzamelt. The enemy takes. En de vijand neemt. The enemy steals, kills, destroys. En de vijand die steelt en die doodt. En Jesus vernietigt. gathers you into himself. En Jezus verzamelt jou in zichzelf. Matthew chapter 24. Mattheüs 24. We'll go 32 through 35. Now learn this parable from the fig tree. When its branches already become tender and puts forth leaves, you know that summer is near. So you also, when you see all these things, know that it is near, even at the doors. Assuredly, I say to you, this generation will by no means pass away till all these things take place. Heaven and earth will pass away, but my words will by no means pass away. Leert dan van de vijgenboom deze les. Wanneer zijn hout reeds week wordt en de bladeren doet uitspruiten, weet gij daaraan dat de zomer nabij is. Zo moet ook gij, wanneer gij dit alles ziet, weten dat het nabij is, voor de deur. Voorwaar, ik zeg u, dit geslacht zal geenszins voorbij gaan voordat dit alles gebeurd is. De hemel en de aarde zullen voorbij gaan, maar mijn woorden zullen geenszins voorbij gaan. Verse 32 has been used as a prophetic verse, Vers 32 is veel gebruikt als een profetisch vers. comparing the fig tree with Israel. En dat vergelijkt de olijfboom met Israël. That Israel needs to rebud, Dat Israël opnieuw zal moeten uitlopen. and when it does, the end is near. En als dat gebeurt, is het einde nabij. So when Israel was reformed in 1948, Dus toen in 1948 de staat Israël werd gevormd, many Bible prophets started a clock. we begonnen veel Bijbelprofeten de klok aan te That was to zetten. last one generation. Want dit zou de laatste generatie zijn. It lasted one generation because verse 34, En dan vers 34 zou het een generatie moeten zijn. Jesus said, this generation will not pass away. En Jezus zei hier, deze generatie zal niet voorbij gaan. I was 11 years old in 1988. In 1988 was ik 11 jaar oud. The rapture was supposed to happen in September of 1988. En de opname zou moeten plaatsvinden in september van 1988. We had a book that passed around our church. En er was een boek dat we ronddeelden in de kerk. 88 reasons why the rapture will happen in 1988. 88 redenen waarom de opname in 1988 zal plaatsvinden. And I don't know how many of them would believe, but enough. Ik weet niet hoeveel van hen dat geloofden, maar er waren er genoeg. So we were rapture ready in September of 1988. Dus in september 1988 waren we opnameloos. Why September of 1988? Is that date in the Bible? Waarom september 88? Zat die datum in de Bijbel? No, but neither is the rapture. Nee, maar de opname is daar ook niet in. And that didn't stop us. En dat heeft ons daar niet van weerhouden. Because this generation will not pass away till all these things be fulfilled. Want er staat, deze generatie zal niet voorbij gaan totdat al And if deze the dingen fig zijn tree is vervuld. Israel, En als Israël de vijgenboom is, and she's been a restored nation, en dit is een hersteld land, you got about 40 years. dan hebben we nog zo'n 40 jaar. So in September 1988, we Dus in were ready to go. september 1988, we waren klaar om te gaan. And then we didn't go. En toen gingen we niet. And so the prophets went back into the prophecy room. Dus de profeten gingen terug in het profetenkamertje. And they came out with a new date. Dus ze kwamen daaruit met een nieuwe datum. And it's got to be Israel restored to original borders. Het zal moeten zijn als Israël de oorspronkelijke grenzen hersteld So the heeft. Six-Day War of the 60s was celebrated. Dus toen de Zesdaagse Oorlog plaatsvond, toen Because werd Israel het got her gevierd. borders back. Want Israël had haar grenzen terug. And we went through this again in 2007. Dus in 2007 zijn we hier opnieuw doorheen 40 years gegaan. later, Jesus is coming back. 40 jaar later zal Jezus terugkomen. And we're still here. En we zijn er nog steeds.
Now, I've heard new dates since then, Ik heb nog weer nieuwe data gehoord but I sindsdien. also noticed something started to happen. Maar ik merkte ook dat er iets begon te The gebeuren. Bible prophets who were confident that generation meant generation. De Bijbelprofeten die er vol vertrouwen waren dat generatie betekende. Whenever Israel was the fig tree, one generation later, we're gone. Omdat je Israël de vijgenboom is, 1 generatie en we zijn weg. Once that didn't happen, Maar toen dat niet gebeurde, they changed their definition of generation. hebben ze de definitie van generatie Matthew veranderd. 24:34. Matthäus vers 34. Most important verse in the chapter Het is het meest belangrijke vers in hoofdstuk for 24. unlocking what Jesus tried to unlock. Om te openen wat Jezus probeerde hier te laten zien. Jesus is not trying to make Matthew 24 difficult. Jezus probeert niet om Matthäus 24 moeilijk te And just maken. in case we've made it difficult, En voor het geval dat we het moeilijk hebben he gemaakt, gives us the key. geeft hij ons de And the sleutel. key is, En de sleutel is, assuredly I say to you, ik zeg u, voorwaar, ik zeg u, this generation will by no means pass away deze generatie zal niet voorbij gaan till all these things be fulfilled. tot al deze dingen vervuld zijn. So Jesus doesn't mean a restored nation, Dus Jezus bedoelt niet een hersteld land, because Jesus not only talks about fig trees. want Jezus heeft het niet alleen over In vijgenbomen. Luke chapter 21, verse 29, he says, all trees. En in Lucas 21 vers 29 heeft hij het over alle bomen. In other words, he's not picking on the fig tree. Met andere woorden, hij heeft het niet op de vijgenbomen He's using alleen. the tree as an illustration. Hij gebruikt die bomen alleen maar als een If you illustratie. see the tree bud come out, Als je ziet dat de boom uitloopt, you know what season it is. dan weet je welk seizoen het If is. you can pick the fruit, you know what season it En als is. je het fruit kan plukken, dan weet je welk seizoen het If it is. snows, you know what season it is. En als het sneeuwt, weet je welk He seizoen could het have is. used all of those Hij illustrations. had al die illustraties kunnen He's not gebruiken. isolating a people group. Hij isoleert hier niet een groep mensen. He's telling his people to watch the signs. Hij vertelt zijn mensen dat ze op de tekenen moeten letten. And this generation shall not pass away. En deze generatie zal niet voorbij gaan. It's interesting to me that when we thought we had figured it out on the clock, En het is heel interessant dat toen we dachten dat we het hadden bekeken op de a klok hoe het zou gaan, generation meant 40 years. dat de generatie 40 jaar is. Then once that didn't happen, Maar toen dat niet gebeurde, we changed the Greek meaning of the word generation. hebben we de Griekse betekenis van het woord generatie veranderd. The word that Jesus uses is genea. Het woord dat Jezus gebruikt is genea. It means an age of people. Dat betekent een tijdperk van mensen. People within an age. Mensen in een tijdperk. This is not the Greek word genos, En dat is niet het Grieks woord genos. which translates closer to a race or a people. Dat het lijkt meer op een ras of een volk. And yet many of our prophecy commentaries Maar heel veel van onze profetische commentaren, quote the right word die citeren het juiste woord, and give the wrong definition. maar geven er de verkeerde definitie aan. Peter uses genos, Petrus gebruikt genos, race or group of ras people, of groep mensen, in 1 Peter chapter 2, in 1 Petrus hoofdstuk 2, verses 9 and 10, versen 9 en 10. when he says you're a chosen generation. Hij zegt, je bent een uitverkoren generatie. Jesus doesn't use that word. Jezus gebruikt die woorden niet. Jesus is talking to the people in front of him. Jezus praat met de mensen die voor hem staan. This generation shall not pass away Deze generatie zal niet voorbij till all these gaan. things be En fulfilled. tot al deze dingen vervuld zullen I zijn. conclude this part with this. En dat betekent dit gedeelte. If Jesus meant the people standing in front of him, Als Jezus de mensen bedoelde die voor hem staan, then Matthew 24 dan is Matthäus 24 was in their future was in hun toekomst and your past. en jouw verleden. That's up to you to work out. En ik laat het aan jou over om dit uit te werken. That's the best I can do. En dat is het beste wat ik voor je kan doen. But I got to land you with something in your future. Maar ik laat je landen hier met iets wat in jouw toekomst ligt. There is an end, Er is een but einde, it is not one of escape. maar het is niet eentje van ontsnapping. We are not taking earth to heaven. We nemen niet de aarde mee naar de But we are hemel. praying his will to be done on earth as it is in heaven. Maar we bidden dat zijn wil gedaan zal worden op aarde zoals het is in de hemel. Jesus is not a free ticket out of here. Jezus is niet een gratis ticket hier vandaan. Jesus is your way through here. Jezus is die helpt jou om hier doorheen te gaan. John chapter 16 verse 23. Johannes 16 vers 32. De 33? 33? No, I'm wrong. Het verkeerde 28. vers. Johannes 28.
I came forth from the Father Ik kwam voort van de Vader. and have come into the world. En ik ben de wereld ingekomen. Again, I leave the world En opnieuw, ik verlaat deze wereld. and I go to the Father. En ik ga naar de Vader. Jesus left. Jezus is vertrokken. John 17:15. Johannes 17, vers 15. I do not pray that you should take them out of the world, Ik bid niet, Heer, dat u ze uit deze wereld but haalt. that you should keep them from the evil one. Maar dat u ze bewaart voor de boze. In one chapter, Jesus says, I'm leaving. En in één hoofdstuk zegt Jezus, ik vertrek. In the next chapter, Jesus says, you're not. En het volgende hoofdstuk zegt Jezus, maar jullie niet. And I'm not praying, Dad, take you out. En ik ben niet aan het bidden van Heer, laat ze I'm verdwijnen. praying, Dad, take you through. En ik bid, Vader, neem ze ermee doorheen. The end will come. Het einde zal komen. Paul says in 1 Corinthians 15, En Paulus zegt in 1 Korinthe 15, verses 23 to 26, versen 22 tot 26, death will finally be put underneath the feet of Jesus. dat de dood uiteindelijk onder de voeten van Jezus zal The verdwijnen. coming of the Son of Man in Matthew 24 En het komen van de Zoon des Mensen in Matthäus is 24 the coming of Christ in judgment on Jerusalem, is het komen van Christus in het oordeel van Jeruzalem. which all occurred when Jerusalem was destroyed in AD 70. Wat allemaal gebeurde toen Jeruzalem verwoest is in het jaar 70. It does not apply to another coming of Christ in your future. Het gaat niet over een ander komen van Jezus in jouw toekomst. But this does not preclude Maar dit sluit niet uit any teaching of a final resurrection and judgment elsewhere in the Bible. dat er een uiteindelijke opstanding zal zijn en een oordeel in de Bijbel. The Apostles' Creed confirms what the church has taught for 2000 years. En de kerk heeft 2000 jaar geleerd wat de apostelen hebben verklaard. He will come again to judge the living and the dead. Hij zal terugkomen om de levenden en de doden te But oordelen. it does not affirm that we are leaving. Maar er staat niet, het bevestigt niet dat wij zullen vertrekken. In Acts chapter 3 verses 19 to 21, Handelingen hoofdstuk 3, vers 19 tot 21. Peter anticipates apokatastasis. Dan verwachtte Petrus apokistasis. Excellent. Thank you. It's not an easy word in any language. Het is geen makkelijk woord in wat voor taal dan ook. Apokatastasis is the final restoration of all things. Apokistasis is het uiteindelijke herstel van alle dingen. Don't worry about it. I'm probably not saying it right either. A word that literally means to set things in order. Een woord dat letterlijk betekent dingen rechtzetten. Jesus does this. Dit is wat Jezus doet. So I will say this, whatever has not been set in order, En alles wat nog niet op de juiste plaats gezet is. apokatastasis. Apokistasis. Jesus is going to set it in order. Jezus gaat het in de juiste orde zetten. Thank you for your patience. Dank je wel voor je geduld. Thank you for your patience. Thank you for your patience. Can I pray over you quickly? Mag ik snel nog voor jullie bidden? Would you bow your heads with me? Wil je je hoofd buigen Father, met mij? grace and peace on your children. Vader, genade en vrede over uw kinderen. Thank you for this church and this ministry. Dank u voor deze kerk en deze bediening. Thank you for what has been the great privilege Dank u wel voor wat het grote voorrecht of was. sharing the good news of Jesus with my friends. Om het goede nieuws van Jezus te delen met mijn vrienden. I pray that, Father, where we have sown discord, Heer, waar wij de oneenigheid voor gezaaid hebben. where we've created more confusion. Of waar we meer verwarring gezaaid hebben. And Father, I pray that either not take root, Ik bid, Heer, dat het dan geen wortel zal schieten. or I pray the water of your word Maar ik bid dat het water van uw woord to bring us into the place you would have us to be. ons op de plek brengt waar u ons wilt hebben. But every place where we preached Jesus, Dat elke plek waar we Jezus prediken, where we taught of a good Father, waar wij geleerd hebben over de goede and where Vader. we brought peace and joy to the soul, En waar we vrede en vreugde hebben gebracht aan de ziel. may, Father, you multiply that as only you can. Dat u dat gaat vermenigvuldigen, Heer, zoals alleen u dat You kunt. told your disciples that if they accept you, En u vertelt uw discipelen dat als ze u accepteerden, to pray for them and leave your peace. om voor hen te bidden en in vrede te laten. I pray for this place and I leave my peace. Ik bid voor deze plaats en verlaat ze in vrede. Blessings in the name of the Father and of the Son and of the Holy En de Spirit. zegening in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. God bless you. God bless you.